Social media gebruik onder jongeren valt natuurlijk niet meer weg te denken, maar het geeft volgens de GGD dus wel veel problemen. Stress, slapeloosheid. Dat geven de jongeren zelf aan. Eens kijken of ze dat hier bij de Hogeschool Zuid ook zo ervaren. Heel veel vermoeidheid, inzet op school verminderd. Ik heb ook wel zeker last gehad van slaapproblemen daardoor. Dat ik gewoon alleen maar blijf scrollen in de avond. En ja, dan ga ik gewoon veel te laat slapen. Stress, noem ze maar allemaal op. We zien wel echt een toename in het social media gebruik. Ook onder andere omdat er steeds meer verschillende soorten social media zijn. Het begint ook eigenlijk steeds vroeger. We zien het al op jongere leeftijd dat kinderen en ook jongeren social media gebruiken. Dus het is wel echt een toenemend probleem. Je gaat als je er niet op let, ga je er heel veel tijd op zitten en heel veel tijd van gebruiken. En ja, je vergeet de tijd gewoon. Ik heb geen TikTok, Instagram heb ik ook verwijderd. Want het is veel te veel afleiding. Dat heb je bewust verwijderd. Ja, heb ik bewust verwijderd. En afleiding in de zin van? Ja, gewoon soms ben ik aan het scrollen en dan denk ik van waar ben ik eigenlijk naar aan het kijken. Toch spraken wij ook jongeren die zeggen van ja, ik zie het zelf ook en ik probeer daar toch wel de rem op te zetten door de telefoon gewoon weg te leggen en zo. Dus is het dan positief dat ze het zelf wel herkennen als een probleem? Ja, daar begint het natuurlijk. Dus het is wel positief dat ze het inderdaad zelf wel herkennen. Maar het is natuurlijk nog een veel grotere stap om er daadwerkelijk iets aan te gaan doen. Maar het is zeker een begin dat ze het zelf herkennen. En ik denk dat het wel een ingang is om er uiteindelijk met de jongeren samen ook echt iets aan te gaan doen. Wat is jouw schermtijd? Op dit moment 3 uur en 13 minuten Per dag? per dag. Oh, dat is best veel, of niet? Ja, en dat is een stuk minder geworden dus. Ik heb nu gemiddeld 4 uur en 11 minuten per dag. Nou, dat kan wel wat minder, toch? Dat mag wel wat minder, ja. Ik heb ook laatst een app gedownload waarmee ik mijn apps kan blokkeren als ik ben aan het studeren, zeg maar. Dus dat is wel een stap vooruit. En die gebruik je ook dan? Die gebruik ik dan ook wel en dat helpt wel op zich. Maar ik merk wel ook met TikTok en zo dat ik wel veel op TikTok zit. En dat ik veel bezig ben met TikTok in plaats van het studeren, zeg maar. Ik denk dat je discipline moet hebben om op een gegeven moment het gewoon zelf te gaan minderen. En dan lost dat zich ook wel weer op. Welke tips heb je dan aan anderen die dat ook zijn om dat te verminderen? Staan een tijdklok in. Ja, en let gewoon iets meer op de tijd die je daarop spendeert. Maar voor de rest is het echt zelf eruit proberen te redden. En het is vooral heel confronterend als je het doorhebt.